Ik zat in de verkeerde stoel, in het verkeerde gebouw, tegenover de verkeerde persoon. En zij keek me aan alsof ik gek was. Maar dat was niet het ergste. Het ergste kwam 20 minuten later, toen ze mij één vraag stelde die alles veranderde. Maar daar kom ik zo op. Eerst moet ik vertellen hoe ik daar terecht ben gekomen. Oké, luisteraars, welkom bij aflevering 4. Ik ben Fabienne en Bram gaat vandaag het verhaal vertellen van zijn eerste sollicitatiegesprek. En ik waarschuw alvast, dit wordt pijnlijk, maar ook heel leerzaam, want alles wat Bram fout deed, kan jullie helpen het beter te doen. Het was Ik had Een magazijn. En dat is meteen de eerste les. In Nederland is de kledingcode veel informeler dan in de meeste andere landen. Voor een kantoorfunctie draag je nette kleding, maar geen pak. En voor een magazijn of productiewerk draag je gewoon een schone, verzorgde outfit. Als je een pak draagt voor een magazijnfunctie, denkt de werkgever 2 dingen. 1. Hij begrijpt niet wat de baan inhoudt. En 2. Hij past niet in ons team. Dat wist ik niet. Ik dacht dat een pak respect toont. In Nederland toont een pak afstand. Nederlanders zijn informeel. Ze noemen hun baas bij de voornaam. Ze zeggen jij, niet u. Ze drinken koffie samen in de kantine. Een pak zegt, ik ben niet één van jullie. Wacht even, Fabienne. Dat klinkt alsof je nooit een pak moet dragen. Maar mijn vriend solliciteerde bij een bank en droeg een spijkerbroek. Hij kreeg de baan niet. Klopt. Het hangt af van de sector. Bij een bank, een advocatenkantoor of een consultancybureau draag je wel formele kleding. De regel is: kijk naar de website van het bedrijf, kijk naar foto's van het team. Kleed je zoals zij. Goed, ik stond dus op de trein naar Utrecht in mijn pak, met natte schoenen, want het regende. Ik had het adres op mijn telefoon. Industrieweg 22. In de trein oefende ik zinnen in mijn hoofd. Goedemorgen. Leuk u te ontmoeten. Ik heb 5 jaar ervaring. Steeds opnieuw. Als een mantra. De man naast me keek me aan. Ik denk dat hij mijn lippen zag bewegen. Hij dacht waarschijnlijk dat ik gek was. Dat is eigenlijk een goede techniek. Zinnen hardop oefenen, maar doe het thuis, niet in de trein. Anders maak je je medereizigers nerveus. Ik stapte uit in Utrecht Centraal. Ik moest nog een bus nemen naar het industrieterrein. De bus was te laat. Natuurlijk, want het regende. En dit is weer een les over planning. Het openbaar vervoer in Nederland is meestal betrouwbaar, maar bij slecht weer, bij stakingen of in de spits kan het misgaan. Plan altijd een alternatief. En download de app 9292. Dat is de reisplanner voor al het openbaar vervoer in Nederland. Trein, bus, tram, metro. De app geeft je de snelste route en waarschuwt als er vertragingen zijn. Ik kwam aan bij een groot grijs gebouw. Ik liep naar binnen. Er was een receptie. Ik zei: Goedemorgen, ik heb een sollicitatiegesprek. De receptioniste keek me aan. Ze typte iets op haar computer en ze zei: Meneer, hier staat geen afspraak voor u. Ik voelde de paniek. Mijn hart klopte in mijn keel. Ik liet haar de e-mail zien op mijn telefoon. Zij keek ernaar en zei: Dit is Industrieweg 22A. U moet bij 22B zijn. Dat is het gebouw hiernaast. Oh nee. Ik rende naar buiten, in de regen, in mijn nette schoenen.
Ik kwam aan bij het juiste gebouw. Het was 9:05. Ik was 5 minuten te laat. En te laat komen is in Nederland een groot probleem. Nederlanders zijn extreem punctueel. Als je afspraak om 9 uur is, dan ben je er om 9:05. Niet om 9 uur. En zeker niet om 5 over. Ik weet het. Ik was doorweekt. Mijn overhemd was nat. Mijn haar zat niet meer goed. En ik was te laat. Hier is een tip die ik altijd geef. Ga de dag ervoor naar het adres, zoek het gebouw, kijk waar de ingang is. Dan weet je op de dag zelf precies waar je moet zijn. En plan altijd een half uur extra. Liever een half uur te vroeg dan 5 minuten te laat. Ik liep naar binnen. Nat, hijgend. 5 minuten te laat. De receptioniste bracht me naar een vergaderzaal. Daar zat een vrouw. Klein, kort haar, bril. Zij heette Marieke. Ze stond op, gaf me een hand en zei: "Je bent een beetje laat, maar geen probleem. Ga zitten. Wil je koffie?" En hier maakte ik mijn volgende fout. Ze vroeg: "Wil je koffie?" En ik zei: "Nee, dank u." Bram, je zei nee tegen koffie. Ja, in mijn cultuur zeg je nee uit beleefdheid. Je wilt geen last zijn, maar in Nederland is koffie geen beleefdheid. Koffie is een ritueel. Precies. In Nederland is koffie een sociaal smeermiddel. Als iemand je koffie aanbiedt, zeg je ja. Het maakt het gesprek informeler. Het breekt het ijs. Als je nee zegt, voelt de ander zich ongemakkelijk. Marieke keek een beetje verrast, maar ze ging door. Ze zei: "Vertel eens iets over jezelf." En hier begon de echte ramp. Wat zei je? Ik begon mijn hele levensgeschiedenis te vertellen. Waar ik geboren ben, waar ik naar school ging. Mijn eerste baan, mijn tweede baan. Alles chronologisch, vanaf het begin. Na 5 minuten zag ik dat Marieke naar haar horloge keek. Maar ik stopte niet. Ik was zenuwachtig en als ik zenuwachtig ben, praat ik te veel. Oké, Bram, hier moet ik je even corrigeren, want dit is niet alleen jouw fout. Dit is een cultureel verschil dat heel belangrijk is. In Nederland is de vraag: vertel eens iets over jezelf, geen uitnodiging voor je hele levensverhaal. Het is een vraag over je professionele achtergrond. Kort, 2 minuten maximaal. De structuur is simpel. Wie ben je? In 1 zin. Wat heb je gedaan? In 2 zinnen. En waarom ben je hier? In 1 zin. Klaar, niet meer. 2 minuten? Ik praatte 10 minuten. Ja, en daarna had Marieke nog maar 15 minuten over. Want een sollicitatiegesprek duurt in Nederland meestal 30 tot 45 minuten. Niet langer. Nederlanders zijn efficiënt met hun tijd. En toen kwam de vraag. De vraag die alles veranderde. Marieke leunde achterover en zei: "Bram, wat is je zwakste punt?" Ik bevroor. In mijn land vraag je dat niet. Het is onbeleefd. Maar Marieke keek me recht aan en wachtte. De klassieke Nederlandse directheid. Wat is je zwakste punt? 92% van de kandidaten krijgt deze vraag in Nederland. En ik zei het eerste dat in me opkwam. Ik zei: "Ik werk te hard. Ik ben een perfectionist." Bram, nee. Wat? Dat is toch een goed antwoord. Dat zegt iedereen. Dat is het probleem. Iedereen zegt dat. En Nederlanders haten dat antwoord. Het is nep, het is oneerlijk. En Nederlanders waarderen eerlijkheid boven alles.
Een beter antwoord is iets echts, iets kwetsbaars. Bijvoorbeeld, ik vind het soms moeilijk om hulp te vragen, maar ik werk eraan. Of, ik ben niet goed in presentaties geven, maar ik heb me ingeschreven voor een cursus. Het gaat niet om het zwakke punt. Het gaat erom dat je laat zien dat je jezelf kent en dat je daaraan werkt. Dat is wat Nederlanders respect noemen. Marieke keek me aan na mijn antwoord en zei: Oké, maar dat geloof ik niet helemaal. Wat is echt je zwakke punt? En toen zei ik iets dat ik niet had gepland. Ik zei eerlijk: Ik ben bang. Ik ben bang dat mijn Nederlands niet goed genoeg is. Ik ben bang dat ik fouten maak. En Marieke glimlachte voor het eerst in het hele gesprek. Dat is het moment. Dat is precies wat ze wilde horen. Kwetsbaarheid, eerlijkheid. Dat is de Nederlandse manier. En toen stelde ze nog een vraag die ik niet verwachtte. Ze zei: Kun je mij een voorbeeld geven van een situatie waarin je een probleem moest oplossen? De STAR-methode. Dit is heel belangrijk, luisteraars. In Nederland gebruiken veel werkgevers de STAR-methode bij sollicitatiegesprekken. STAR staat voor situatie, taak, actie, resultaat. De werkgever wil geen theoretisch antwoord. Hij wil een concreet voorbeeld uit je verleden. Dus niet: ik ben goed in problemen oplossen, maar vorig jaar op mijn werk was er een probleem met de levering. Mijn taak was om een oplossing te vinden. Ik belde de leverancier en stelde een alternatief schema voor. Het resultaat was dat we de deadline haalden en de klant tevreden was. Situatie, taak, actie, resultaat. Dat wist ik niet. Ik gaf een vaag antwoord, iets over dat ik altijd creatief ben. Marieke keek me aan met een gezicht dat zei: Dat is niet wat ik bedoel. En hier is het verschil tussen een goed en een slecht gesprek. Een goed gesprek zit vol met concrete voorbeelden, getallen, datums, resultaten. Een slecht gesprek zit vol met vage uitspraken. Ik heb dat sindsdien geleerd. Nu bereid ik voor elk gesprek 3 STAR-voorbeelden voor. 1 over een probleem dat ik heb opgelost. 1 over samenwerken. En 1 over een fout die ik heb gemaakt en wat ik ervan heb geleerd. 3 voorbeelden, dat is een perfecte voorbereiding en schrijf ze op. Niet om voor te lezen, maar om ze helder te hebben in je hoofd. Maar wacht, er kwam nog meer. Op het einde zei Marieke: Heb jij nog vragen voor mij? En ik zei: Nee, ik heb geen vragen. Alles is duidelijk. Bram, dat is de op één na grootste fout die je kunt maken in een Nederlands sollicitatiegesprek. Waarom? Ik wilde niet lastig zijn. In Nederland is het sollicitatiegesprek geen eenrichtingsverkeer. Het bedrijf beoordeelt jou, maar jij beoordeelt ook het bedrijf. Als je geen vragen stelt, denkt de werkgever hij is niet geïnteresseerd of hij heeft zich niet voorbereid. Bereid altijd 2 of 3 vragen voor. Hoe ziet een gewone werkdag eruit? Hoe is de sfeer in het team? Wat verwacht u van mij in de eerste 3 maanden? Mag je ook vragen over het salaris? Ja, maar niet als eerste vraag. Vraag eerst over het werk zelf, over het team, over de verwachtingen. En dan, aan het einde, kun je vragen: kunt u mij iets vertellen over de arbeidsvoorwaarden? Arbeidsvoorwaarden, dat is een belangrijk woord. Het omvat alles: salaris, vakantiedagen, reiskostenvergoeding, pensioen, opleidingsbudget. In Nederland is het normaal om hierover te praten. Het is geen taboe. Na het gesprek liep ik naar buiten. Het regende nog steeds. Ik voelde me verschrikkelijk. Ik dacht: dit was een ramp. Ik krijg deze baan nooit.
Ik belde Thomas. Ken je Thomas nog uit aflevering 2, die me hielp met de huurcommissie? Natuurlijk, Thomas met de goede adviezen. Ik vertelde hem alles. Het verkeerde gebouw, het pak, de koffie, het te lange verhaal, het nepantwoord. Thomas lachte en zei: Bram, je moet een bedankmail sturen. Een bedankmail? Na dat drama? Thomas had gelijk. In Nederland is het gebruikelijk om na een sollicitatiegesprek een korte e-mail te sturen. Bedank de persoon voor het gesprek. Zeg dat je enthousiast bent over de functie en noem 1 ding uit het gesprek dat je is bijgebleven. Het hoeft niet lang, 5 zinnen, maar het laat zien dat je professioneel bent en dat je de baan serieus wilt. Ik stuurde die avond een mail. Ik schreef: Beste Marieke, bedankt voor het prettige gesprek. Ik was zenuwachtig, maar uw vraag over mijn zwakke punt heeft me aan het denken gezet. Ik schreef: Ik wil eerlijk tegen u zijn. Mijn Nederlands is nog niet perfect, maar ik werk er elke dag aan. Ik ben gemotiveerd en ik leer snel. Dat is een sterke mail. Eerlijk, kwetsbaar en toch zelfverzekerd. 2 dagen later belde Marieke. Ik dacht: dit is de afwijzing. Ik nam op met trillende handen. Ze zei: Bram, het was een interessant gesprek. Je was te laat, je droeg een pak voor een magazijnbaan en je eerste antwoord op mijn vraag was niet eerlijk. Ik dacht: ja, ik weet het. Ik ben niet aangenomen. En toen zei ze: maar je tweede antwoord was het eerlijkste dat ik deze week heb gehoord. En je bedankmail was de enige die ik heb ontvangen van alle 10 kandidaten. En ze zei: wanneer kun je beginnen? Wacht, je kreeg de baan? Ik kreeg de baan. Ondanks alles, omdat ik op het juiste moment eerlijk was. En omdat ik die ene mail stuurde. Bram, dat is een geweldig verhaal. En het laat precies zien wat ik altijd zeg. In Nederland wint eerlijkheid van perfectie. Maar ik wil nog iets vertellen. Want de eerste dag op het werk was ook een avontuur. Wat gebeurde er? Ik kwam op mijn eerste dag in mijn nette kleding. Niet het pak, want dat had ik geleerd. Maar wel een overhemd met knopen. Mijn collega's droegen joggingbroeken en t-shirts. Welkom in het Nederlandse magazijn. En iedereen noemde de manager bij zijn voornaam Erik. Niet meneer De Groot. Erik. Ik was geschokt. In mijn land noem je je baas altijd bij zijn achternaam. In Nederland is de hiërarchie plat. De baas is niet boven je. De baas is naast je. Je mag hem tegenspreken. Je mag je mening geven. Sterker nog, het wordt verwacht. Dat duurde even om aan te wennen. Maar nu vind ik het fijn. Het voelt gelijkwaardiger. En er is nog iets dat je moet weten over je eerste baan. In Nederland heb je vaak een proeftijd. Dat is een periode aan het begin van je contract waarin zowel jij als de werkgever het contract kan beëindigen, zonder reden. Bij een contract van 6 maanden tot een jaar is de proeftijd maximaal 1 maand. Bij een contract van een jaar of langer is het maximaal 2 maanden. Tijdens de proeftijd moet je laten zien wat je kunt. Kom op tijd, werk hard, stel vragen. Ik was zo nerveus in mijn proeftijd. Elke dag dacht ik: vandaag word ik ontslagen. En ben je ontslagen? Nee. Na 2 maanden zei Erik: Bram, je doet het goed. We verlengen je contract. Ik was zo opgelucht dat ik bijna moest huilen.
Goed, laten we samenvatten wat we van Brams rampzalige gesprek hebben geleerd. 1. Kleed je passend bij de functie. Kijk naar het bedrijf, niet naar je eigen cultuur. Geen pak voor een magazijn, geen spijkerbroek voor een bank. 2. Kom op tijd. Nee, kom te vroeg. Ga de dag ervoor naar het adres. Plan een half uur extra. 3. Zeg ja tegen koffie, altijd. 4. Vertel iets over jezelf in 2 minuten. Wie ben je? Wat heb je gedaan? Waarom ben je hier? Niet je hele levensverhaal. 5. Wees eerlijk over je zwakke punten. Niet ik werk te hard. Iets echts, iets waar je aan werkt. 6. Stel vragen. Altijd. Minimaal 2 of 3. Over het team, de werkdag, de verwachtingen. 7. Stuur een bedankmail, dezelfde dag. Kort, eerlijk, professioneel. 5 zinnen is genoeg. En weet je wat mevrouw Van den Berg zei toen ik haar vertelde dat ik de baan had gekregen? Wat zei ze? Ze zei: gefeliciteerd, Bram. En ze gaf me een appeltaart. Een hele taart. Zelf gebakken. Mevrouw van der Berg, de buurvrouw uit aflevering 1, die je uitschold vanwege het afval. Dezelfde, maar nu bakt ze taarten voor me. Zo gaat dat in Nederland. Je begint als vreemdeling. Je maakt fouten en langzaam word je een buurman. Bram, ik wil nog iets toevoegen, want niet iedereen krijgt de baan na het eerste gesprek. Wat doe je dan? Dat is een goede vraag, want voor dit gesprek had ik al 2 afwijzingen. En dat is normaal. In Nederland is het heel gewoon om meerdere gesprekken te voeren voordat je een baan vindt. Gemiddeld hebben werkzoekenden 3 tot 5 gesprekken nodig. Maar die afwijzingen doen pijn, vooral als je je hebt voorbereid. Dat begrijp ik, maar hier is wat je kunt doen. Als je een afwijzing krijgt, stuur een e-mail terug, bedank de werkgever voor de kans en stel 1 vraag. Kunt u mij feedback geven? Waarom ben ik niet geselecteerd? In Nederland is het heel normaal om feedback te vragen en de meeste werkgevers geven het ook. Ze zeggen: je had te weinig ervaring, of je Nederlands was niet sterk genoeg, of we hadden iemand die beter paste bij het team. En dat helpt. Enorm, want dan weet je precies wat je moet verbeteren. Misschien heb je een cursus nodig. Misschien moet je meer oefenen met je zelfpresentatie. Elke afwijzing is informatie. Gebruik het. Bij mijn tweede afwijzing zei de recruiter: je cv was goed, maar je sollicitatiebrief was te algemeen. Dezelfde fout als in aflevering 3. Precies. Je ziet hoe alles met elkaar verbonden is: de brief, het cv, het gesprek, de follow-up. Het is een keten, elke schakel moet sterk zijn. En net als in aflevering 3 wil ik afsluiten met concrete zinnen die je kunt oefenen. Bram, doe je mee? Natuurlijk. Als je binnenkomt. Goedemorgen, mijn naam is Bram. Ik heb een afspraak met mevrouw Marieke om 9 uur. Goedemorgen, mijn naam is Bram. Ik heb een afspraak met mevrouw Marieke om 9 uur. Simpel en duidelijk. Als ze vragen, vertel eens over jezelf. Ik ben Bram. Ik heb 5 jaar ervaring in logistiek. Ik ben gemotiveerd om bij uw bedrijf te werken omdat ik mij wil ontwikkelen. Ik ben Bram. Ik heb 5 jaar ervaring in logistiek. Ik ben gemotiveerd om bij uw bedrijf te werken, omdat ik mij wil ontwikkelen. Over je zwakke punt. Ik vind het soms lastig om hulp te vragen, maar ik heb geleerd dat samenwerken beter werkt. Ik vind het soms lastig om hulp te vragen, maar ik heb geleerd dat samenwerken beter werkt.
eerlijk en positief. En als je vragen stelt, hoe ziet een normale werkdag eruit bij uw bedrijf? En wat verwacht u van mij in de eerste maand? Hoe ziet een normale werkdag eruit? Wat verwacht u van mij in de eerste maand? Dat zijn goede vragen. Oefen deze zinnen thuis. Zeg ze hardop. Neem jezelf op met je telefoon en luister terug. Hoe vaker je oefent, hoe minder zenuwachtig je bent. En dat brengt ons bij de zin van vandaag. In aflevering 1, alles begint bij het BSN. In aflevering 2, ken je punten, ken je rechten. In aflevering 3, verander je strategie, niet je zelfvertrouwen. En vandaag? Vandaag, eerlijkheid wint van perfectie. Eerlijkheid wint van perfectie. Onthoud dat. In Nederland hoef je niet perfect te zijn. Je moet echt zijn. Volgende keer gaat Bram terug naar het uitzendbureau. Hij krijgt een nieuwe kans, maar hij maakt opnieuw een fout. Een fout die hem bijna zijn baan kost. En die fout gaat over iets waar niemand over praat. Dat was een moeilijke week, maar daarover de volgende keer. Tot de volgende keer. En onthoud, zeg altijd ja tegen koffie. Doei! Doei!